Nou jongens, ik ben nog steeds ziek. Het is nu zondag. En nou, in de vorige video heb je inderdaad kunnen zien dat ik ziek ben geworden. En toen zei ik al dat ik de video al op dinsdag ging beëindigen. Nou, dat heb ik dus gedaan. En voor de rest is het eigenlijk alleen maar achteruit gegaan. Ik heb het idee dat we nu aan de betere hand zijn. En dat het wel een beetje weer in stijgende lijn zit. Maar ik ben er nog niet. Dus ik hoop dat ik jullie ook weer kan meenemen deze week. En dat jullie nu kunnen zien dat het alleen maar beter gaat. Dat hoop ik. Het is een flink griepvirus. Hij zit voornamelijk op de luchtwegen. Begon met een hoop niezen, met een vol hoofd. Een beetje pijnlijke keel. Uiteindelijk heel veel slijmvorming. En dat is op de luchtwegen gaan zitten. Nou is het een beetje overgegaan in taaislijm. En nu is het dus een beetje overgegaan in taaislijm. En een hoop hoesten. Dus dat taaie slijm, dat moet natuurlijk weer eruit. Zelfs Richard is er nog niet helemaal bovenop. Die heeft ook nog last van allerlei slijm en snot en noem maar op. Maar ja. Dus wat ik al zei. Ik hoop dat ik jullie mee kan nemen in een stijgende lijn. En dat we alleen maar ons beter gaan voelen. Het is in ieder geval super lekker weer. Dus ik geniet gewoon lekker even van het zonnetje. En hopen dat we ons daarmee ook een beetje beter gaan voelen. Nou jongens, ik leef nog. Ik heb het echt heel erg flink te pakken gehad. Ik ben er nog niet, dat kan je inderdaad nog wel horen. Het is nu woensdag. En ja, de hoest is eigenlijk alleen maar erger geworden. Het is gewoon een flinke griep die ik te pakken heb gehad. En wat kan ik erover zeggen? Ik kan in ieder geval zeggen dat dat heel lang geleden is geweest voor mij. Dat ik zo ziek ben geweest. Echt, ik kan me niet heugen. En ik ben, even kijken, we hebben 2 dagen geleden de huisarts gebeld. Toen kreeg ik een of andere hoestdrankje. En daar kreeg ik allebei verschijnselen van die op het lijstje stonden. Dus dat werkte niet goed. Gisteren, uiteindelijk sliep ik gewoon niet meer. Niet of nauwelijks. En gisteren zat ik er helemaal doorheen. Was echt, ik kon overal om huilen. En uiteindelijk een afspraak toch gemaakt bij de huisarts. Want ik was gewoon een klein wrakje. Gelukkig was er in ieder geval, er waren geen ontstekingen. De ontstekingswaarde was ietsje verhoogd. Maar er was niet sprake van een longontsteking. En dat idee had ik ook niet. Het was meer van, ik wil gewoon even hulp hebben bij het slapen. En die hoestprikkel moest gewoon geremd worden. Ik kreeg dus een hoestdrankje mee waar een beetje morfine in zat. Nou, ook dat gaf wel een heel naar gevoel nadat ik dat had ingenomen. En uiteindelijk ben ik naar bed gegaan met een slaapmiddel. En heb ik de hele nacht geslapen. En ook, ik werd wakker eigenlijk. Ik hoest nog steeds. Ik bedoel, dat is nog niet over. Maar de constante hoestprikkel is in ieder geval verdwenen.
En ik heb zelf het vermoeden dat mijn keel, zeg maar, een beetje overprikkeld was. Dus dat hij constante hoestprikkel gaf, terwijl het eigenlijk niet nodig was. En dat was ook precies de reden waarom ik dus niet meer kon slapen. Dus ja, ik werd wakker en ik hoest nog steeds. De slijm is wat dunner, maar het voelt gelijk al een stuk beter, zeg. Ik heb gewoon goed kunnen slapen. En het feit dat gewoon die prikkel afgenomen is en dat het nu alleen maar er is op het moment dat het echt nodig is wel heel fijn. We gaan nu eventjes bij onze autobanden kijken. Die liggen in de schuur bij de buurman. Want wij gaan natuurlijk naar Nederland. Wij hebben dubdeks onder de auto en die moeten er onderuit. En tegelijkertijd zijn onze zomerbanden, we hebben niet echt zomerbanden, het is een beetje een soort all seasons. Maar die zijn niet geschikt hier voor de winter. Maar daar rijden wij dan in de zomer mee. En die zijn wel aan vervanging toe. En aangezien we toch met de auto naar Nederland gaan, gaan we die eronder zetten. Want je mag natuurlijk niet met dubdeks in Duitsland of in Nederland rijden. En tegelijkertijd kunnen we dan in Nederland de banden laten vervangen. Want die zijn daar gewoon een stuk goedkoper. Dat scheelde echt een paar €100. Dus gaan we daar dan laten doen. Dus we moeten nu even de maten weten. Zodat Richard een afspraak kan maken en dat de banden besteld worden. En dan kunnen ze volgende week ergens vervangen worden. Zodat wij daarmee weg kunnen rijden. Nou hadden ze wel precies eigenlijk net een dag voordat wij gaan rijden, hadden ze in één keer heel veel sneeuw voorspeld. Maar dat was alweer een week geleden dat ze dat zeiden. We weten dat het nogal kan veranderen hier. En je weet dat ik heel erg verlang naar de sneeuw. Maar het is natuurlijk niet eerlijk dat er in één keer een hele hoop sneeuw gaat vallen als wij er niet zijn. Dus ik heb eventjes met boven gesproken en afgesproken dat we dat niet gaan doen. Dus, en de sneeuw is ook inderdaad weer als sneeuw voor de zon verdwenen. Dus die hopelijk blijft dat zo. En dan mag er van mij nog wel even een pakje sneeuw vallen op het moment dat we weer terug zijn. Dus dan ga ik nog even met boven afspreken. Ja, en Richard die heeft iets heel erg leuks vastgelegd op de camera. Dat mag jij even vertellen. Kom eens. Oh, van dat hert. Ja. Nou, we hebben hier dus zo'n picknicktafel hier achter staan. Die staat dus daar. En ik zit op een gegeven moment, s'avonds zit ik te kijken en ik zie dus in één keer zo'n hert. Die zijn heel geïnteresseerd in die zaadjes allemaal die er zijn. Dus die ging met de voorpoten op het tafelblad staan en met zijn achterpoten op het zitje. En die zit daar een beetje zo dat zaadje zo weg te eten. En ik zit hem zo te filmen. Maar het was een beetje glad. En op een gegeven moment, hij draait een beetje naar rechts, glijdt hij gewoon onderuit. Klapt hij, valt hij gewoon van die tafel, net alsof hij dronken was of zo. Zo zag het eruit. Echt leuk. Nou ja. En gisteravond zat er nog een uil, hè. Maar ja, die heb ik helaas niet erop kunnen, op dezelfde plek. Ja, jammer. Ik denk, al die zaadjes trekken dus ook heel andere vogels aan. Want ja, de muizen komen natuurlijk ook op de zaadjes af. Dus de uilen ook. Dus ik ben benieuwd, er is straks een hele dierentuin hier op Noordhoorn. We hopen dat hij nog een keertje terugkomt, dat we hem erop krijgen. Richard probeerde hem dan te filmen door het raam heen. Oeps, gleed bijna uit. Maar de camera wilde niet scherp stellen. Dus dat was niet helemaal gelukt. Ja, hij stelde uiteindelijk scherp, maar toen vloog hij al weg. Nee. Nou, hier ligt dus de hele bandenverzameling van Knaatop. Nee, in ieder geval van de paar buren hier bij elkaar. En daar ligt die van ons. 225, 45, 18. 225, 45, 18.
Lekkere knuffelkont. Maar goed, wat staat nou weer? Nou, Richard is trouwens ook al herstellende. Maar die bleek dus een holteontsteking erbij te hebben gekregen. Waardoor zijn herstel eigenlijk ook wat lang heeft geduurd. Dus we zijn met z'n tweeën wel heel erg onder de pannen. En inmiddels heeft Vlinde ook een beetje keelpijn. Dus ik hoop dat het daarbij blijft. Dat haar weerstand wat sterker is als die van ons. Maar ja, we gaan het zien. Dit zijn van die griepjes die je maar 1 keer in de zoveel jaar een keer te pakken hebt. Dus ik hoop dat het daarbij blijft. En ik hoop dat Richard ook vrij snel herstelt. Hier achter mij is inmiddels onze huisapotheek uitgestald. Het staat vol met theetjes en nou wat meer. Olietjes en nou ja, je kan het zo gek niet bedenken of het staat er wel. Ja, dus wij gaan het nog maar eventjes rustig aandoen. Gelukkig geven ze wat zon op. Dus op het moment dat er wat zon is, dan ga ik lekker naar buiten. En dan voel ik me net zo'n stokstaartje die de zon aan het absorberen is. En het is ook een genot om naar de vogeltjes te kijken. Dus ik vermaak me nog wel. Maar ik voel me ook wel vreselijk geremd in alle dingen die ik heel graag zou willen doen. Zeker als het zo lekker weer is, dan begint het alweer te bruisen van binnen en dan wil ik naar buiten. Maar ja, dat duurt nog heel eventjes, denk ik. Alles op zijn tijd. Komt ook wel weer goed. Dus we doen het nog even rustig aan. Ik vond het in ieder geval weer heel fijn dat je mee hebt gekeken. Het is wel even iets kortere vlog. Maar ik beloof je, de volgende vlog gaat weer iets langer zijn. Aangezien ik ervan uitga dat ik me dan ook weer een stuk beter ga voelen. En mocht je nou nog mee willen doen met de loterij. Een uurtje videobellen met mij, Richard, om al je vragen te stellen. Vergeet dan niet om je te abonneren en even in de comment de opmerking te plaatsen. Ik doe mee. En dan zie ik je heel graag de volgende keer weer. Hey doei!